Het Elsje Vink Sanitair College COFAP is gisteren officieel gestart met het collegejaar 2018-2019. Het thema van het openingscollege was: hoe maak je excellentie zichtbaar? De keynote speaker, Marvin Polak, die een motivational talk hield over personal leadership and excellence, ging daarmee in op het thema. Hij benadrukte dat de verpleegkundigen geen gemakkelijke job hebben. Echter moeten ze onder alle omstandigheden nederig blijven en vooral hun werk niet onderschatten. Gezondheid en kennis zijn belangrijk voor een land. En jij bent wel een hart. Want of je gaat die job zelf doen, of je gaat een aanverwante job doen. Op een goed land ook draait, zonder gezonde mensen komen nergens. En ik kan je ook job niet doen. Ja, ik spreek in Colombia, ik spreek in Trinidad, ik spreek in Jamaica, ik spreek in Japan, ik spreek in Nederland. Maar jouw job kan ik niet doen. That's honest. Ik heb de kracht niet om je loop te krijgen. Wanneer mijn kinderen thuis zijn, ze zijn ziek, moeder met die vrouw, als mijn kinderen aan doen. Zeg, Dan! Wat is het? Ze gaat over die vorm. En iemand maakt, hé, wat? Dus ik vind het tof, ik heb netjes die dat doen. Ik heb eentje door die mijn eeuwen nu in Nederland, wat ik ook een geweldige. Zo, die can do it. Polak hield de toekomstige studenten voor dat ze elkaar moeten ondersteunen. Als voorbeeld haalde hij aan dat ze hun collega's erop moeten wijzen dat hoe moe of geïrriteerd je ook bent, je toch vriendelijk moet blijven. De keynote speaker ging ook in op de vraag: hoe wil je herinnerd worden? Wat gaat het enige zin over jou zeggen? Wat gaat die mevrouw die ziek was over jou zeggen? Die dat kind niet gaat en dat kind niet met die gelijk. Wat gaat die mevrouw zeggen? Wie heeft geholpen of die moest helpen, die niemand wilde helpen. Wat ga je doen? Zeggen die niemand had om naar huis te gaan en jij was de enige die met hem bezig was elke dag. De man die zich geld drukte elke keer. En dat kwam ook weer dat de groep voor als geld naar mij en dan mag jij de enige zijn, zeg maar, boy. Right? Hoe wil je herinnerd worden? Hoe wil je herinnerd worden als docent op die opleiding? Wat zullen mensen over je zeggen na je legacy? Na je 10 jaar, 15 jaar, 20, 25 jaar? Wat gaan ze over je zeggen? Are you supporting? Het zijn mensen van verschillende lagen van die samenleving, verschillende values. En gaat ze moeten reshapen om te kunnen dienen, mijn natie, mijn Suriname, mijn toekomst. Want dat gaat u doen met Nederland bezig zijn. Denk erover na. En dat was Marvin Polak, keynote speaker tijdens het openingscollege van COFAP. Op het programma stond ook succesverhalen van studenten van de opleidingen ziekenverzorging, postbasisopleiding IC, verpleegkundige en HBO Health Management. De officiële opening van het collegejaar is verricht door COFAP-directeur Angela Wallerlei Kumbangsila.